Een goedemiddag. In het kader van de Limburgse Circulaire Innovatie Top 20 gaan we vandaag langs bij WEPA in Swalmen. WEPA doet mee in de categorie Circulaire Changemaker. Vertel eens, WEPA, wie zijn jullie? WEPA is een toekomstgericht Europees familiebedrijf dat gespecialiseerd is in de productie en distributie van duurzaam hygiënepapier. WEPA biedt duurzame en innovatieve hygiëneoplossingen aan die een veilig gevoel van hygiëne leveren, dagelijks voor miljoenen mensen zogezegd. We hebben meer dan 4000 werknemers binnen het bedrijf en we produceren hygiënepapier zoals toiletpapier, handdoekpapier, servetten, zakdoekjes. Daarbij behoort WEPA tot de 3 grootste Europese producenten en is marktleider in de productie van hygiënepapier uit gerecyclede vezels. GreenGrow is eigenlijk onze nieuwste innovatie op dit moment. Bestaande uit een combinatie van gerecyclede vezels en nieuwe cellulosevezels. Hierbij wordt miscanthusgras dus gebruikt. Ja, miscanthus is eigenlijk een grassoort, olifantengras, wat elke jaar weer tot maximale hoogte groeit. Hierbij kijkend naar het impact op het milieu, wat gewoon een stuk beter is ten opzichte van het planten van, of eigenlijk het omkappen van bomen. Kijkend naar circa 65% lagere impact dan het kappen van bomen. Miscanthus is ook heel erg positief voor biodiversiteit. Kijken naar de circulaire economie met de focus op ons GreenGrow product. Daar kijken we vooral naar het stukje gerecyclede vezels, waarbij papieren handdoekjes hergebruikt worden binnen ons proces. Hierbij hebben wij samenwerkingen lopen met grondstofverleners, waarbij we er eigenlijk dus voor zorgen dat de grondstoffen binnen de kringloop behouden worden. Daarnaast kijken naar eigenlijk ons hele productieproces kunnen wij zien dat bijvoorbeeld de miscanthusvezels natuurlijk gebruikt worden voor onze papieren hygiënehanddoekjes. Het calciumcarbonaat wordt weer teruggebracht binnen ons proces. Daarnaast hebben wij ook een ontintingsresidu. Dat wordt beschouwd als reststroom. Deze reststroom kan gebruikt worden binnen de productie van bakstenen. En als we kijken ook naar het waterverbruik binnen ons proces, wordt meermaals hergebruikt binnen de productie van onze hygiënehanddoekjes.